hebben over de waarde van werk en waarom het aan de slag zijn zo enorm belangrijk is. Werk geeft bevrediging, dat je s'avonds het gevoel hebt, ik heb iets gedaan. En mensen hebben hulp nodig om zich vrij te kunnen ontwikkelen. En dat geldt zeker voor mensen met een beperking. En wat we hier nog eens een keer willen benadrukken is dat ook voor mensen met een zekere afstand tot de arbeidsmarkt, mensen met een beperking, het werk van belang is. De mensen die hier komen, over het algemeen zijn dat mensen die dat wel weten, maar die hier ook nog een keer geïnspireerd willen worden om te zien hoe je dat nou nog weer op een andere en een betere manier kan doen, wat wel werkt en wat niet werkt. Als je mensen gezond en gelukkig wil maken, moet je ze betaald werk geven. Je was ook vanochtend bij de staatssecretaris. Ja, om te vertellen dat wij loondispensatie met z'n allen geen goed idee vinden. Ik vond het enorm interessant. Met name de sessie die we hadden met de man van de Erasmus Universiteit. Die op een hele komische, duidelijke, heldere wijze het maatschappelijk voordeel of de winst kon uitleggen van de inclusieve markt. En je moet ook wel met elkaar blijven uitwisselen om die elementen te vinden die echt succesvol zijn. Om die op te pakken en met elkaar verder uit te bouwen. Het heeft mij gesterkt juist in de visie en de missie die ik heb. Dat geeft je weer de inspiratie om voor deze mensen een goede werkplek te vinden of te creëren. Er is absoluut veel werk te verzetten. Er zijn ook allerlei bewegingen in Den Haag gaande die de waarde van het werk toch weer een beetje onder druk zetten, zoals de loondispensatie. Maar het belangrijkste is, we doen het voor de mensen die graag aan de slag willen en die ook nog een beperking hebben. En dat is de intrinsieke drijfveer, ook voor mezelf.